Vanuit Noord-Limburg kwamen alle lokale voorleeskampioenen dinsdag naar Venray. In de Schouwburg werden de 3 kandidaten gekozen die Noord-Limburg zullen vertegenwoordigen in de provinciale ronde van de nationale voorleeswedstrijd. Ik ben super opgewonden, want de eerste prijs is $500. Gaaf joh! Daar kan ik een mobieltje van kopen, een nieuwe hippe outfit en natuurlijk tekenspullen voor de wedstrijd. De nationale voorleeswedstrijd bestaat uit verschillende rondes. Je hebt een schoolronde en dan heb je een schoolwinnaar. Die strijden tegen elkaar in de lokale ronde. Dat zijn allemaal schoolwinnaars van dezelfde gemeente. En dat heeft in januari plaatsgevonden in Venray en in Horst aan de Maas, in Bergen en in Gennep. En daar de winnaars van, die waren vanochtend te gast in de Schouwburg in Venray. De opa hier in het museum, dat was geweldig. Of nee, dat was misschien juist verschrikkelijk. Hij legde zijn hand op Dummy's schouder en keek hem smekend aan. De ochtend werd in goede banen geleid door Anja M. G. Schmid, die volgens haar eigen zeggen een echte nicht van Annie M. G. Schmid is. Zij baalde er stiekem wel een beetje van dat het een wedstrijd was. Nou ja, het niveau was erg goed. De kinderen waren gewoon knettergoed. Echt waar, ik kan er niet meer van vertellen. Ze waren echt gewoon hartstikke goed. Knappe kinderen hier hoor, in deze streek. Nou, geweldig. Okay. Geweldig. Ja, tante Annie zou helemaal uit haar dak gaan, denk ik. Ja. Ik zei altijd, een beetje kak hè, zo'n wedstrijd. Het is een beetje kak. Er kunnen er maar 3 winnen. Maar ze waren allemaal knettergoed, dus... En als Venrayse kandidaten deden Sjoerd Liebrand en Bo Joosten mee. Zij namen het op tegen de 6 andere kampioenen. In het begin deed iedereen nog aardig tegen hem. Maar na 3 dagen zei Benjamin: "Wat een slome is die Stefan." Marloes en Lieke vonden hem een lulletje. Daan vroeg: "Kun je niet de versnelling hoger?" Want als Stefan iets in de kring vertelt, praat hij zo langzaam dat zelfs de stoelen in slaap vallen. Verder vonden ze dat hij de verkeerde schoenen droeg, stomme truien, rare broeken en zijn haren zaten dom. Helaas voor Bo en Sjoerd kwamen ze niet in de volgende ronde. De 3 provinciale finale plekken gingen naar Mila Peters uit Heijen, Rens Schommans uit Tienray en Shizaram Ukanwa uit Horst. We waren na de grensovergang nog uren doorgereden. Het grootste deel van de rit had ik geprobeerd niet te bewegen en nergens aan te denken. Ik dommelde weg totdat uiteindelijk het luik openging. Jullie mogen naar buiten om te plassen. Straks zijn we bij de tweede grensovergang. Dan moet het weer stil zijn. Ik was opgelucht. Ik kon mijn ogen bijna niet open houden en werd misselijk van de stank in de vrachtwagen. Er werd uit 7 verschillende boeken voorgelezen. Verhette Jansen van Biblionu een fijne constatering. Ja, ik denk het wel, want ik denk dat er heel wat tips bij de kinderen binnen zijn gekomen om weer een ander boek te kiezen. Het is met name de bedoeling dat ze gaan lezen. Hè? Dat is onze insteek, dat kinderen ook in aanraking gebracht worden met allerlei boeken. En net als vanochtend, dan is het gewoon heel leuk om te zien dat er een hele diversiteit aan fragmenten voorgelezen worden. De volgende ronde zal plaatsvinden op 16 april in Roermond. Ik hoorde een zucht van verlichting door de zaal gaan toen de heksen hun nauwe schoenen met hoge hakken uitschopten. En ik ving onder de stoelen door een glimp op van enkele voeten met kousen die vierkant en helemaal teenloos waren. Het zag er doodeng uit, alsof de tenen van de voet waren afgehakt met een hakmes. Ja. Goed gedaan, Rens.